Waterregulering. Droge term, hè? Maar we krijgen er allemaal ontzettend veel mee te maken. Het wordt namelijk steeds moeilijker om het water te reguleren. Waardoor het in natte tijden nog natter wordt en in droge tijden... Je snapt het. Maar gelukkig kan iedereen een steentje of plantje bijdragen. Hoe meer groenrijke tuinen er zijn, hoe beter het water weg kan. Bijvoorbeeld. En de gemeente biedt verschillende subsidies en regelingen aan, zodat iedereen mee kan doen. Met een groenere tuin, maar ook met een nieuwe eigen regenton om water op te sparen. Op een groen dak, dat neemt water op, maar biedt ook extra isolatie in huis. En zo houden we het glas dus half vol. Meedoen is eigenlijk heel gemakkelijk. En jij, maar ook de hele gemeenschap, krijgt er een hoop voor terug. Kijk bijvoorbeeld maar eens op swf.frl/water. Staat als een paal boven water. Toch? Waterregulering. Laten we er samen even induiken.